Hier zien we iets anders van de natuur. Want als zo'n hert gewoon oud wordt en ergens een rustig plekje zoekt in het bos, kan die gewoon rustig doodgaan. Ja, en dan neemt de natuur het over. Hier hebben ontzettend veel dieren van kunnen eten. Kevertjes, torretjes, misschien wel raven, buizerds. Ja, en als je dan heel mooi kijkt, zie je hier de ribben liggen. Maar ook de kop van zo'n edelhert. En dan, ja, is toch indrukwekkend groot. Met hier heel mooi die kiezen. En als je dan, ja, er overheen voelt, dan ja, is dat gewoon versleten. Het is gewoon glad. Ja, dat betekent dat het best wel oud hert is geweest. Dan zijn die kiezen op. Kan die minder goed, ja, die plantenresten vermalen. Ja, en daaraan kan je in ieder geval zien dat het een oud hert is geweest. Ja, en ik ben eigenlijk best wel onder de indruk van deze grote kop. Dat is echt ontzettend mooi. Oh, hier nog een onderkaak. Ja, met ook duidelijk die versleten kiezen. Ja, hij ligt hier al wel een tijdje, want groene algaanslag en zo. Helemaal schoon gegeten. Er zit echt geen stukje vlees meer aan. Dus ja, dat edelhert wat je ooit majestueus groot liep, is nu weer onderdeel geworden van de natuur. Ja, we laten die botten hier liggen. En dan knagen er straks nog wat muizen aan om daar nog weer wat kalk uit te halen. Ja, dat is eigenlijk een beetje de kringloop van de natuur. En hier kan dat, want hier komt niemand in dit afgesloten gebied. Ja, dus het edelhert heeft hier een mooie laatste rustplek gehad.